Haal de beruchte schroefdroet. Hier we gaan. Weer anders. Ceremoniemeester. We zullen eens kijken. Ja, ja. Zet er erin. Het is gewoon gepoest. Was het dat duurt. Ik denk het aan zo gedaan. De hoogheid die hierin zit, heeft vlak voor Sinterklaas een gedicht gemaakt voor, dat is Marietje Lisette. Ik zal het niet gans voor je lezen, maar even in zijn speling met betrekking hit op dit moment. Het prinsje ging zitten praktiseren aan malen. Werd hen allemaal op zijn hals ging halen. De kei stuisde door zijn prinsenknikker. Als ik maar niet veel over de bühne af. Juist. Zien we nou weer? Handmoed. 1, 2. En de Nederlands carnaval bij het seizoen 2013 is Prins Roderick! Ten tiende, Facebook, Twitter, WhatsApp, men noemt het allemaal sociale media. Ik vraag me soms wel eens af wat daar zo sociaal aan is. Ten elfde, dat ik helaas nou al moet constateren dat het over 3 keer 11 dagen alweer als woensdag is. Maar dat ik er samen met mijn dans Marietje Lisette voor zal zorgen dat er nog lang over nagebouwd gaat worden. Al dus gegeven de eerste vastenavond 2013, Prins Ron de Tweede. Goedemorgen.